'S Ochtends wil je natuurlijk lekker fit wakker worden. Maar helaas is dat niet altijd gegeven. Je wordt wakker, je voelt je futteloos, je bent niet uitgeslapen, niet echt uitgerust en je humor is nog niet echt het beste. Maar ja, dan kan ik je natuurlijk nu een verhaal vertellen over matrassen, over kussens, over dekbedden. Maar nee, dat ga ik niet doen. We gaan het nu hebben wat voeding doet met je goed slapen. Voeding heeft duidelijk impact hoe je je 's morgens voelt. Futloos of energiek? We weten allemaal dat bepaalde voedingsstoffen zeer slecht voor je slaap zijn. Bijvoorbeeld cafeïne, te laat en te vettig eten, alcohol drinken. En zo zijn er nog meer. Wat heeft dat voor een impact op je dag? Je wordt moe en slap wakker misschien. Je gaat naar je werk, je sleept je door je dag. Je bent veel prikkelbaarder dan normaal en je wordt ook sneller ziek. Hoe zal je leven eruit zien als je 's morgens fris en fruitig wakker wordt? Je plukt de dag, niks is te veel, je bent vol energie. Stel je voor, ik hoor je al denken, moet ik mijn lekkere koffie laten staan? Nee, absoluut niet. Er zijn nog veel makkelijkere manieren hoe je beter kan slapen door voeding. Druk nu op de knop en download ons e-book De 7 Superfoods om nog beter te slapen.